Wie is de Mol 2011? Er zijn opdrachten. De kandidaten voeren die uit. Doen ze dat goed, dan komt er geld in de pot. Mislukt de opdracht, dan kan dat twee oorzaken hebben. Of een stommiteit van de kandidaten zelf, of de Mol heeft de opdracht met succes gesaboteerd. Aan het eind van elke aflevering beantwoorden de kandidaten 20 vragen over de Mol. Wie in die test de meeste fouten maakt, vliegt eruit. De kandidaat die aan het eind van de serie de Mol ontmaskert, is de winnaar en krijgt het geld uit de pot. Een nieuw decennium Wie is de Mol begint in El Salvador. Een land zo lang geplaagd door natuurrampen en oorlog dat je bijna zou vergeten hoe adembenemend mooi het is. De jacht op de Mol is geopend. Ik stond met mijn volledige bepakking te wachten op straat. Er komt een bus aanrijden en je zit binnen 1 seconde in een film waarin je niet weet wat er gaat gebeuren. En ik had een envelop meegekregen. En daar stonden 5 vragen op. Vraag 1 was, wat is de naam van de geit in de bus? Sir, what's the name? The name of the goat? Yeah, name of the goat. Tintin. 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 Oké. Een hele makkelijke molvraag. Vraag 2 was, welke vlag staat er op de buitenspiegels van de bus? Sorry, can you open the door? No? Close the door? Spiegels, buitenspiegels, holy shit. Oké. Volgens mij had ik echt de meest onpraktische bagage die je maar mee had kunnen nemen. Nu al spijt van. Toen deed ik mijn rugtas af. Toen dacht ik, nou, nu is het een stuk makkelijker. En toen begon die geit dus tegen me aan te plassen. Wow, fuck. Geit, zei ik nu al. Dit is echt... Jij bent de mol. Eerste molactie. Oké dan. Ondergezeken door een geit. We zijn pas begonnen op dag 1. Het ging vrij makkelijk. Op Tintin na had ik niet echt heel veel tegenslagen. Dus toen begon ik wel al te denken, ja, dit kan niet het enige zijn. Er is iets wat ik niet heb gezien. Muchas gracias. Tintin, I'll never forget you. Hola, buenas. Ja, die bus die was natuurlijk fantastisch. Het is een kippenbus. En daar mocht ik instappen. Hola. Die bus zat helemaal vol met allemaal mensen met kippen en geiten en drukte. Dus het was een enorm... Wauw, wat gebeurt hier? Vraag 1. Hoeveel kippen zitten in de mand? Welke vlag staat op de buitenspiegels van de bus? Welke nationaliteit heeft de persoon op de 4e rij links bij het raam? Hoe heet de geit? Hoe hard kan de bus als er 80 mensen in zitten? Okay. Die vragen waren heel simpel. En ik spreek wat Spaans, dus ik kon her en der vragen. En nou ja, binnen de kortste keren had ik de antwoorden. Oké. Señor, ¿cómo se llama? Tintin. Tintin. Vale. Tintin. Dat is kuifje, toch? Kuifje. Nou, 5 vragen en ik heb het en klaar. Buen viaje a todos. Gracias. Ik ben Anna Drijver en ik ben actrice. Ik heb gespeeld in Bright Flight, Stella's Oorlog, Levenslied. En er komt een vrouw bij de dokter. Hey, Picasso, ga je nog eens dat grote doek van mij volkliederen? Kliederen. Denk jij zo over mijn werk? Pardon. Ik ben iemand die wel aanwezig is. Ik neem ook wel vaak de leiding. Of ik vind niet dat ik die neem, maar dat ik die dan op de een of andere manier krijg. Dus ik loop liever voorop en ik zoek liever dingen zelf uit. Ik ben echt heel erg eigenwijs. Hola Tintin. Ik denk dat een mol eigenlijk goed moet zijn in eerlijk zijn. En dan dat eerlijk zijn moet dus ja, gewoon
niet waar zijn. Hola, buen día. Cuando el bus es completo, how speed? How much speed? 100 miles, 60 miles an hour. How much speed? 15 speed. Ah, sí. Ah, gracias. Muchas gracias. 15, nou dat is 50. 50 km per uur. Ik ben Karin de Groot, ik ben programmamaker bij de KRO. En ik maak eigenlijk vooral televisieprogramma's. De Leescoupé bijvoorbeeld, Een Tweede Leven. Welkom bij KRO's Een Tweede Leven. Een programma waarin ik praat met mensen die een bijna doodervaring hebben gehad. Ik vind mezelf redelijk neurotisch. Heel snel in de stress en piekeren. Hoe hard kan de bus als er 80 mensen in zitten? Is dit voor een onzin? Ik spreek echt geen woord Spaans. Ik heb ooit wel Frans gehad en Duits, maar ik merk als ik in paniek raak, dan ga ik alles door elkaar gooien. Kilometer combien? Wie viel? Avec... oh, wat excuus. Oh, hallo. Ik stapte de bus in en het was zo raar, want ik was opeens in het programma waar ik altijd naar kijk. Dus het was sowieso heel bizar, een soort van Twilight Zone. Ik had alles behalve dit verwacht. Hallo. Hallo. Ik ben Jan Kooijman. De mensen kunnen mij kennen van onder andere Goede Tijden, Slechte Tijden. En ik ben ook jurylid bij So You Think You Can Dance. Ik vond het hartstikke goed. Ik wou het net zeggen. What's his name? What's it? Cabra? Cabra. Cabra. Ik ben Hannah Barefoot. Ik ben schrijfster en journalist en tevens columnist voor Volkskrant magazine, waar ik elke zaterdag een column in schrijf. Do you know how fast this bus goes when there's like 80 people in it? You know? Ik denk dat vrienden meteen zouden zeggen dat ik heel perfectionistisch ben. Ik wil graag winnen. Maar aan de andere kant ben ik ook heel onhandig. Ik moest mijn koffer meenemen, anders had ik alles bij me. En ik moest met koffer en al moest ik die bus in. Speak English? Speak what is your nationality? Salvadorian from here? En ineens zit je midden in de chaos van El Salvador. Casamia is kilometer. How much is that? No? Dit is echt niet te doen. Hola. Hey, Gatje. Hola. Het was een afgeladen volle bus. En toen mocht ik, als we gingen rijden, de envelop openmaken. En ik vond de opdrachten eigenlijk verbazingwekkend makkelijk. Vooral de vraag welke nationaliteit, want 1 blik in de bus verraadde dat het eigenlijk alleen maar El Salvadorianen waren. Waardoor ik wel dacht, dit is te makkelijk. Toen wilde ik naar achteren, want ik wilde even naar de kippen toe. Er was een man die mij echt heel ontzettend duidelijk tegenhield. Die zat ontzettend zo... ik denk, oh, hier mag ik niet langs. Ik vind het verdacht. Hallo, ik ben Horus Cohen. Ik ben acteur. Je kan me kennen van Vlodder. Ik heb met Ruben van der Meer live opgenomen gemaakt. Gehaktdag heb ik gedaan. Beste Patricia, ik ga het zo lief mogelijk proberen te zeggen. Je bent gewoon een beetje over datum. Where are you from? El Salvador. Het ging allemaal heel makkelijk. Het meisje op die bank die meteen zei waar ze vandaan kwam. Nou, gelukkig was het niet 1,5 uur in de bus, maar mocht ik er na een kort ritje alweer uit. Met het volste vertrouwen dat ik de vlaggen wist en de kippen wist en Tintin het geitje wist. Bye bye! Na de busopdracht was het spel wel echt begonnen, denk ik. Ja, we zaten er allemaal klaar, een beetje te wachten. Nou, nu komt het. En toen hoorden we een auto, keihard.
aankomen rijden. En het was gewoon Pieter Jan. Welkom in El Salvador. Ja, Pieter Jan, te gek. Ik heb hem nog niet gezien en je denkt, oh, dat wordt gezellig en even handen schudden. Maar nee, niks van dat. Goed jullie hier te zien. Met z'n tienen. Nu nog. Onder jullie bevindt zich, zoals jullie weten, de mol. En de mol heeft de hulp nodig van een van jullie. Doe niets. De mol neemt zelf wel contact op met je, als het zover is. Dus dat is dan meteen al, oké, er wordt helemaal niet gezellig gepraat. Het is meteen werkelijkheid, we gaan meteen beginnen. Paspoorten? Die kunnen jullie houden. Oh. Want die heb je nog nodig als je tenminste aflevering 5 haalt. Kom, we gaan naar de tuin. Het was zo onwerkelijk. Ik kreeg gewoon vlinders in mijn buik. Net als toen ik nog een klein kind was en dat ik Sinterklaas zag. Diezelfde vlinders zag ik toen ik Pieter Jan zag. Jullie hebben in de bus allemaal 5 vragen gehad. En met die 5 vragen kunnen jullie nu geld gaan verdienen. De eerste vraag. Mirjana. Voor 10 euro. Klein begin. Dat ik een vraag mocht beantwoorden voor het eerste tientje. Toen dacht ik ook echt... Nee, het is dus te makkelijk. Hier ging de opdracht niet over. Hoeveel kippen zaten er in de mand? 4. Is goed. Jan, voor 20 euro. Welke vlag staat er op de buitenspiegels van die bus? Amerikaanse vlag. Is goed. Hanna, welke nationaliteit heeft de persoon op de 4e rij links? El Salvadoriaans. Oké. Voor 40 euro dan. Horace, hoe heet de geit? Tintin. Voor 50 euro. Hoe hard kan die bus als er 80 personen in zitten? Stel ik aan Karin. 15 En ik denk, nou, dat is goed. Maar toen zei Pieter, 15? kilometer per uur. Ja, dat wees hij aan. En iedereen keek van, wat is dit nou? Hoezo 15 kilometer? Dat is niet goed. Het is 15 mijl per uur. Och, jezus. Zonde. Maar er is nog een bonusvraag. En met die bonusvraag kunnen jullie 5000 euro verdienen. Ik heb nog een vraag voor jullie. En daar kunnen jullie 5000 euro mee verdienen. Iedereen natuurlijk blij. Hè? Eindelijk wat in de pot. Er zat namelijk pas 100 euro in de pot met al die vragen. Goed? Ja, kom maar op. Nou, als jullie het goede antwoord geven, komt er 5000 euro bij in de pot. Als jullie het foute antwoord geven, gaat de pot naar min 5000. Oh. Als jullie geen antwoord geven, kost het niets. Dat kan dus ook. Daar begon eigenlijk het psychologische spel. Behalve jullie zelf zat er 1 kandidaat in de bus. Wie was dat? Toen kon ik mezelf even voor mijn kop slaan. Ik denk dat, weet je, we zitten in een van de vuilste spelletjes van de Nederlandse televisie zo'n beetje. Hoe hadden we zo dom kunnen zijn? 5 vragen die je binnen 3 minuten die je binnen 3 minuten kan oplossen, is niet des mols. Daarom mocht ik natuurlijk niet achter in die bus. Daarom hield die man mij tegen. En toen dacht ik, heb ik nou een pruik gezien in die bus? Dacht ik wel van, vreemd, mag ik meteen door met de andere vragen? En het zal ook wel helemaal niet die pruik zijn geweest. Maar ik dacht toch van, had daar even op doorgegaan. Goed antwoord 5000 euro erbij, fout antwoord 5000 euro eraf. Geen antwoord, kostenvrij. Laten we geen antwoord geven, jongens. Nee, of geen antwoord. Geen Ik nu kiezen om geen antwoord te geven. Geen antwoord. Geen antwoord. Zeker? Ja. Geen antwoord. Wel jammer dat jullie het niet gezien hebben. Jullie zaten namelijk in de bus met de mol. Wat een stelletje klunzen zijn wij, jezus. Ja, maar ook dat je het dan niet... Ongelooflijke klunzen. Toen Pieter Jan zei, jullie hebben met de mol in de bus gezeten, mijn mond viel letterlijk open. Ik heb niks gezien, dat is wel zo, maar niemand heeft het gezien. Nee, dat is ook niet. The game is on. Het was begonnen. En het was een teleurstelling dat ik niet wat beter mijn best had. Maar het werd overtroffen door de spanning en het kind in een speelgoedzaak, enthousiasme in mijn hoofd van we zijn begonnen.
Pas op, stop! Trust nobody. De kandidaten dus, hè? Ik dacht, ik ga naar bed. Ik heb heel veel zin in die blind date. Met die mol. Het is gewoon een blind date. Ja, dat is een blind date. Hoe kom je hier nou aan? Nou, dat heeft hij gezegd in het begin. Wie luistert? Je moet wel luisteren naar wat Pieter Jans zegt. Ik ben Art Rooijakkers. Mensen kunnen me kennen van verschillende televisieprogramma's. Zoals Peking Express, waar ik de spelleider was. Zometeen laten we de duo's los in deze immense stadsjungle. Jullie avontuur begint nu. Dus daarom is het meteen een hele andere ervaring om nu aan de andere kant te zitten. Zei hij, nou ontmoet ik met de mol? toch? Nee, dat heeft hij niet gezegd. Ja, weet ik veel. Art weet het allemaal zo goed. Art, wat heeft hij gezegd? Hij zei... Ja, maar je moet... Luisteren, Soendoes. We zaten in een bus. We gingen ergens naartoe. Natuurlijk weet je niet waar je naartoe gaat. En iedereen vond het ook wel weer spannend. Van, wat gaat er nou gebeuren? Maar wie wil de penningmeester worden dan? We hebben in de bus gestemd, want we hebben maar liefst €100 in de pot. En die €100, daar heb je dus een penningmeester voor nodig. Patrick, ik ga voor Patrick. Ja, maar Patrick wil het niet. Jawel, ik wil het wel, maar ik kan niet rekenen, dus dat maakt niet uit. Als jullie van me rekenen, steek ik het in de zak. Ik ben Patrick Stoof. Ik ben theaterregisseur, tekstschrijver en acteur. En je zou me kunnen kennen van Single, waarin ik al 3 seizoenen de rol van Barry speel. Het is maar een jurk. Dit moet de mooiste dag van ons leven worden, maar tot nu toe gaat alles mis. Nou, dan wordt het maar niet de mooiste dag van ons leven. Nee, Patrick, top. Je bent penningmeester. En toen kwamen we aan bij een heel groot stadion. We kwamen bij een voetbalstadion aan, een leeg voetbalstadion. Dan mocht het veld oplopen. En net als veel jongens heb ik natuurlijk altijd gedroomd van een carrière als profvoetballer. Dus om dan zo'n stadion in te lopen naar de middenstip, ja, dat is fantastisch. Ja, ik was vooral als de dood toen we dat veld opliepen in dat stadion. Ik dacht, we moeten toch niet gaan voetballen? Dat grasveld oplopen, ik voelde het echt als een soort gladiatorenervaring. En het was wel een kick, ja. Er zit nu €100 in de pot. Yes. Maar er kan nu €2500 bij komen. Ik heb hier 6 kleuren. Bedenk een systeem waarbij je deze kleuren gebruikt om aan elkaar een boodschap door te geven. Woorden, letters, communiceren met deze kleuren. Kwartier tijd. Mag ik mijn eerste ingeving? Ja, oké. Het verdelen over het alfabet. En dan als je zeg maar dit van A naar... Ja, bijvoorbeeld. A naar, Okay. Wacht. Van A naar G. Ja. En dan verdelen over het getal. En als het A of als het B is, dan laat je hem 2 keer zien. Ja. Als het A is, laat je hem 1 keer zien. Ja, gewoon sms'en. Het sms-idee. Gelukkig was daar Horace, die echt in een soort van moment van verstandsverbijstering ineens heel helder was. En zei, we moeten het zo en zo doen. Dus we hebben 26 letters in het alfabet. Ja. Dan moeten we dit dus over 26 letters verdelen. En het was gewoon echt een goed systeem. Ik was zelf ook verbaasd. Ik stond echt naar mezelf te kijken. Ik dacht, oh, dat doe je vrij snel. Maar we kunnen ook, als we die toch verdelen in zes blokjes, dan kun je ook doen, bijvoorbeeld als je B nodig hebt in het eerste blokje, dat is, laat me zeggen, paars zoals het eerste blokje, hè? Dan doe je B, dan is dan het ding van het tweede blokje. Patrick had een systeem. Alleen hij legde het op zo'n manier uit dat niemand het begreep. Althans, de meerderheid begreep het niet, ik ook niet. Ik snap er helemaal niks van. Oké, een nieuwe optie. Toen hij zijn versie van het idee probeerde uit te leggen, was het heel erg
raar wat hij zei. Toen dacht ik ook, oké, je bent de boel nu aan het saboteren, molletje, Patrick. Maar het was niet zo, want wat hij zei was eigenlijk heel slim. Laten we misschien even kijken of er nog een ander systeem mogelijk is. Misschien kunnen we ook iets doen met bijvoorbeeld werkwoorden en lidwoorden. Dat je bijvoorbeeld een persoonlijk voornaamwoorden, dat je het zo doet. Anna was heel druk en daardoor ook heel raar bezig, vond ik. Met een ontzettend ingewikkeld, raar systeem waarbij je lidwoorden en zelfstandige naamwoorden en persoonlijke voornaamwoorden moest verdelen per kleur. Ja, maar als we El Salvador nodig hebben... Maar ja, dan laat iemand groen zien en dan is het dus de, het of een. Of zelfstandig naamwoord. Dat kan alles zijn. Dat kan dan huis zijn of stadion of weet ik wat. Het sloeg gewoon nergens op. En toen had ik zoiets van, jij bent echt aan het mollen. Jongens, terug naar het eerste systeem. Dit gaat niet werken. Dus toen ging iedereen, we doen het idee van Patrick. Patrick legt het uit, Patrick legt het uit. Nou, ik had een soort blackout. Ik dacht, ik snap dit niet. Ik leg hem nog 1 keer uit. Nee, misschien moet iemand anders het uitleggen. Je had 6 blaadjes, allemaal een eigen kleur. Dus elke kleur was 4 letters. Blauw was A tot en met D. Wit, E tot en met H. Groen, dus I tot en met L. En vervolgens hadden we de kleuren gerangschikt. Hadden we bijvoorbeeld groen als derde kleur. Dus dan deden we blauw, groen. Dan was het de C. Dus blauw-blauw zou A zijn? Ja, blauw-blauw is A. Blauw-blauw is A. Oké, tot zover het overleg. Het systeem is daar. Ja. En nu de praktijk. Het is tijd om een verdeling te maken. Een groep van 4 van jullie, dat zijn de ontvangers. De ontvangers die blijven hier bij de tafel. De overige 6 die splitsen zich op in 3 duo's. En dat zijn de verzenders van de boodschap. Ga je gang. Boris, wij moeten ontvangen. Wij begrijpen het helemaal. Nee, dan moet je dus niet samen. Ik snap het niet. Wie wil met mij? Ik snap het wel. Laten wij dan bijvoorbeeld gaan verzenden. Hey, jongens, gezegd jongens. Hey, gaat rustig blijven. Rustig blijven. Enorm zenden. Ik vind dit zorgelijk, Soendos. Er staan hier allemaal mensen met een helm aan. We gingen het veld af en we werden naar donkere hoeken van een stadion geleid. What is it? This is your toys. Een Chinese vent die had een koffertje, echt zoals je in de Koude Oorlog gewoon de bommenkoffer voorstelt. Gewoon een koffertje met 10 knoppen. En een soort van echt professor Barabbas-achtige draaischijf voor de kleuren. Dus het was ons vrij snel duidelijk dat de kleuren van de papiertjes overeenkwamen met dat bord wat voor ons stond. En dat bord, er zou iets gebeuren. Speelgoed. Dus Pepijn en ik gingen meteen even kijken wat we moesten doen. Vonden daar de groene mol-envelop. En in die mol-envelop stonden 2 namen. Patrick, Pepijn. Go! Misschien hebben we tijd. Hanna, Anna. Oké. Right. Karin, Mirjana. Dit is onze woorden. Oké. En we gingen dus gelijk uitzoeken van, nou, als we dus de Karin moeten doen, nou, dan moeten we de K, dat is dus wit. En dan nog een keer de derde, wit. Wit. Dus dan blauw. Ik was ook helemaal totaal euforisch. En Mirjana ook. Dat wij gewoon dachten, nou, dit is fantastisch. Dit kan niet misgaan. Nee, maar dit gaat gewoon werken. Aan ons Ik zal het hoop niet liggen. het. Als het aan iemand ligt, is het aan jou, met je dan de moment. Wat is dit nou? We hadden verwacht dat de kleuren heel netjes 1 voor 1 tot ons zouden komen. We hadden gedacht, er komen straks gekleurde autootjes binnenrijden of er komen mensen met shirtjes. Maar dat was niet zo. Wow. We gaan beginnen, denk ik. Jongens, we kunnen het niet lezen. Rood. Vuurwerk hoor ik jullie zeggen? Ja, vuurwerk. Dat is wit. Oh mijn god. Toen bleek het dus te gaan om ontstekingen. En dat gaf een onwaarschijnlijke knal. Wat is de A? Blauw-blauw. Blauw-blauw. Gaan we, hè? Ja. Yay! Ik vond het zo ongelooflijk kicken om gewoon vuurwerk af te steken. Groen, blauw, rood, rood. Ja, wat is dit? Mijn taak was het uitroepen van de kleuren. Vervolgens zouden Patrick en Karin die decoderen en zou Hanna ze opschrijven. Blauw, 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 groen. Jan die als een gek. Blauw, rood. En Karin, decoderen. Ik kan het niet lezen. Ik weet het. Groen. Karin was er weer bij als een soort stoorzender die alleen maar riep: oh, ik zie het niet, oh, het gaat te snel, oh, ik kan het niet. Ik kon mijn papiertje niet meer zien. Ik kon helemaal niet meer lezen wat er stond. Wauw, kijk nou. Door. Geel. 1. Geel 1.
Horace zei vrij zelfverzekerd, ja, dit kan niet misgaan, dit is goed. Groen. Blauw. Ik voel een beetje mis. Dit was duidelijk de P. De E. Blauw. Ja, dat is toch blauw? Ja, of paars. Ja, hallo, ja. Blauw zou ik ook zeggen, blauw. Nog een keer de N. Ja, de rood-groen. Wow! Patrick, ga er niet in lekker doen. Blauw-groen is B. Patrick was een beetje lam geslagen. Die stond een beetje met zijn mond open eigenlijk. Ik werd overvallen door de adrenaline ook hoor. Want kon ik niet meer stoppen. Ik kon er niks meer doen eigenlijk. Ik was gewoon paralyzed een beetje. Druk maar. En toen moest ik groen doen, dus ik draai en ik druk op groen. En toen gebeurde er niks. Dus ik druk meteen op een ander knopje groen. Oh, die is leeg. Oh nee, fuck. Shit, nu heb ik er 2 gedaan. Ik heb 2 keer groen gedaan. Ik vertrouw die gast gewoon niet. Totaal niet. Kijk even mee. Rood, blauw. Rood, blauw. Rood is... 2 tegelijk, jongens. Blauw, rood. Blauw. En dan blauw. Mag ik de laatste? Ja, zeker. Kom. Fijn, hè? Oh, ja. Zo mooi. Heel goed gedaan. Heel goed gedaan. Oké, nou, we hebben... Koedam dubbel babel daar de vok pen. Nou, toen we dus alle letters hadden verzameld en een soort onuitspreekbaar, raar Russisch-Tsjechisch spreekwoord hadden staan, kwam Pieter Jan naar ons toe gelopen. Oké, dat was luid en misschien ook wel duidelijk. Jullie hebben 5 minuten de tijd om aan de hand van wat er gecommuniceerd is de juiste envelop te kiezen. En je mag er maar 1 openmaken. Oké. Nou, Boris, start hier. Op die enveloppen stonden namen. En dat waren de namen van de kandidaten. Dus toen moesten we binnen 5 minuten bepalen welke volgorde ze de naam de lucht in hadden geknald. Aan de hand van ons belachelijke transcript. Nou, ik zou voor deze gaan. Ook geen Boris in? Ja, ik zou voor deze. Ja, maar er komt nog iets na. Ik ga voor deze. Ik ook. Ga ook voor die. Oké, maak maar open. Hoe was je systeem, Patrick? Je kijkt een beetje bezorgd. Er bevalt me niks. Vervolgens gingen wij dus naar beneden. Helemaal in de euforie van dit is gewoon gelukt. En we hebben 2500 euro in die pot. En de eerste knallen zijn wij zo... We schrokken ons echt helemaal de vinker tegen, want wij wisten niks. En dan kom je daar en dan hebben mensen het gewoon, verkloot eigenlijk. Ze hadden de kleuren helemaal niet goed gehad. Ze hadden helemaal de namen niet op de goede volgorde. Ze hadden helemaal niks meegekregen. Wij wisten niks van namen. Schatje, wij weten toch niet dat we jullie namen moeten raden? Oké. We hebben wel de codes ontdekt. Nee, dus... Het kan absoluut een sabotageactie zijn geweest bij de ontvangers. Eerlijk gezegd vermoed ik ook dat de mol bij de ontvangers zat en niet bij de verstuurders. We hebben helemaal niks verdiend. 0. Onze pot staat na dag 1 op 100 euro. Wat wist dat jij op de kamer, Art? 11. Hier. Oh, dat is kamer 6. Ik ben Soendos, 28 jaar en ik ben presentatrice en stand-up comedian. Ik zit bij de Comedy Train en ik heb voor de televisie onder andere de Meiden van Haram gemaakt. Tatoeages zijn haram en hartstikke ordinair. Ja, toch ga ik er eentje laten zetten. Boris en Patrick zit op 11. Wie zit er? Boris en Patrick. Waar is mijn pen? Ik ben Mirjana van Rheden. Ik ben actrice. U kunt mij kennen onder andere van de serie Julia's Tango. En Liever Verliefd. Anna? Wat was jouw kamernummer? Mijn kamernummer is... Die kan je vanaf hier zien, dat is niet zo moeilijk. Ik ben Pepijn Gunneweg. Mensen kunnen mij onder andere kennen van de Ashton Brothers. Dus fysiek spektakel, cabaret. En dit is iets heel anders. Heb jij al een idee hoe je die test ingaat? Nou, dat ben ik nu eigenlijk aan het bedenken. Ja, dat ga ik jou niet vertellen.
De natuurlijke leider heeft zich nog niet geopenbaard onder de kersverse kandidaten. De verwarring was groot bij het bedenken van een communicatiesysteem voor het vuurwerk. De ideeën van Patrick, Anna en Horace vlogen over tafel en het leidde allemaal tot niets. 10 kandidaten, net geland en nog niet heel erg bedreven in de jacht op de mol. Twee opdrachten gedaan, 100 euro verdiend. Ik zou er wat aan doen. Dit schitterende gebouw is het Palacio Nacional. Hier hebben de Salvadoranen zich losgescheurd van de Spanjaarden, bijna 200 jaar geleden. Hier hebben ze zich onafhankelijk verklaard. En hier gaan jullie één voor één een mooie wandeling maken. Wie wil er eerst? Wie wil er eerst? Toen dacht ik, first pick. Dat wil ik zijn. Ja, ik wil wel graag eerst. Oké. Je maakt zometeen een wandeling langs een reeks kostbaarheden. Voor het grijpen. Je mag er maar eentje pakken. En de keuze wordt moeilijk, want teruglopen is verboden. Toen mocht ik als eerste de gangen oplopen. Je mag wel doorlopen, maar nooit terug. Ik wist dat dat de opdracht was. Een vrijstelling voor aflevering 5. Dus als ik in aflevering 5 zit, dan blijf ik. Toen dacht ik, ja, die vrijstellingen, dat wordt dan op dat moment, als er nog veel minder mensen zijn, is dat heel veel waard. Ja. Dus ik dacht, die pak ik. Ik pak een vrijstelling. Ze zegt ja? Ze zei ja. Nee. Het is een envelop. Ze zei iets naar envelop. Wat ik verder tegenkwam was 3000 euro als hoogste bedrag. Er waren 4 mandjes met jokers. En verder zag ik 2 hele interessante mandjes. Een vrijstelling voor aflevering 3, plus iemand naar keuze. Dat was wel heel gezellig geweest natuurlijk. Oké, de eerste waar ik spijt van heb wel. Nou, toen kwam ik nog langs 500 euro. En bij alle mandjes dacht ik, prima dat ik het niet genomen heb. De pot, die komt wel vol. Niks. Ja. Het laatste mandje was leeg. Het laatste mandje was absoluut leeg. En toen sprak ik Pieter Jan. Je gaat terug naar de kandidaten en je gaat ze vertellen wat je gezien hebt. Maar het is aan jou om te bepalen wat je ze vertelt. Dus daar moet je goed over nadenken. Ja. En jij wijst ook de volgende aan die de wandeling gaat maken. Ja, dankjewel. En toen kwam ze terug op een soort balkon. En we noemden het allemaal het Evita-balkon, omdat ze daar als een soort Eva Peron haar speech ging afleggen. In die hoek zit een vrijstelling voor aflevering 3. Plus nog iemand naar keuze. Ik zou graag willen dat Hanna die gaat pakken. Ik koos dus voor Hanna, omdat ik wist dat zij dan die vrijstelling kon pakken voor aflevering 3. En dan hoop ik dat zij mij mee ging nemen. Vervolgens ging Anna ergens zitten op een plek waar we haar wel konden zien, maar niet met haar konden praten. Oei. Het zijn 4 jokers voor aflevering 4. Er waren ook mandjes met jokers. En er waren jokers voor de 4e aflevering en er waren jokers voor de 2e aflevering. Er waren allemaal verschillende soorten jokers. Dus bij elke joker dacht ik wel even, moet ik niet gewoon de jokers pakken en Anna's advies negeren? Deze moet ze dan. Ik zou deze graag nemen. Volgens mij heeft de groep het ook gezien, maar ik loop gewoon door. Nou, toen was het mijn beurt om iemand te kiezen. En toen heb ik gekozen voor Horace. Want Horace is mijn mol. En ik dacht, ik wil de mol graag aan het werk zien. En ik wil dat meteen zien. Dus ik wilde niet dat eerst nog 5 mensen lopen fucken met die mandjes. Ik wist nu wat er in die mandjes lag. En ik wist welke informatie ik aan de groep had gegeven. 4 jokers voor aflevering 2. Deze neem ik. Wat heb je gepakt? Wat jij zei. Ja? Ja. Als ik het zo goed een beetje ingeschat heb, heb ik nu een vrijstelling voor aflevering 3 en voor aflevering 5. Nou, daar ben ik al blij mee. Vrijstelling aflevering 1 plus vraagteken. Dus het was wel even balen, maar ik dacht, ik ga deze geven aan iemand waarvan ik denk, als die plus vraagteken plus 1 is, krijg ik die dan wel. Even kijken wie die kiest. Een vrijstelling met een vraagteken. Dus ik hoop dat dat plus iemand anders is. En jij bent de volgende. Het enige wat ik kon doen is Horace vertrouwen. Met als risico natuurlijk dat hij onwijs aan het mollen was. En ik vervolgens zonder wat dan ook
weer terug zou keren. Maar dat risico vond ik het zeker waard en ik heb het vervolgens ook zo gedaan. Oké, Horus, wat heb jij gezegd tegen de groep net? Ik heb gezegd dat er ook jokers in zitten. Dus het is heel stom om te zeggen dat er jokers in zitten. Ja, waarom heb je dat gedaan? Dat is heel stom. Dus gelijk in het begin al €3000 als derde mandje. Maar iedereen denkt, nee, ik neem jokers. Iedereen neemt jokers, man. Wat de vorige kandidaten gezegd hebben, is waar. Is waar? Behalve het laatste mandje. Behalve het laatste mandje. De allereerste mensen die hebben gezegd het mandje is leeg. Op een gegeven moment kwam Pepijn, die zei nee hoor, er zit wel degelijk iets daar. Dus ik zou zeker gaan kijken. Ik dacht bij mezelf, ja, ik kan nu voor het geld gaan. Of ik kan afwachten of er misschien ook jokers nog te verdienen zijn. Die waren er en heb ik gretig gepakt. Dat waren 3 jokers. Maar goed, ik liep nog langs een ander mandje. Ik geloof dat het de 3 na laatste was of zo. En er zaten 5 jokers in. Toen voelde ik me natuurlijk wel een beetje dom. Maar ik had gelukkig al snel een Willy Wortel lampje. Hard. In het mandje dat daar staat, in de hoek, liggen 5 jokers. Ik zou er graag 1 van willen. Van jou. Goed? Nou, benieuwd of Jan de waarheid heeft gesproken. Oké, Jan, dankjewel. Hier ben ik heel blij mee. Je ziet iedereen die route bewandelen. Je weet dat iedereen gewoon die voor jou is, meer kans heeft om iets te pakken wat belangrijk is. Een vrijstelling of jokers of wat dan ook. Behalve jij. Ik sta hier gewoon een beetje met een zure kop omdat ik gewoon hier zit te wachten. Ja, wat dacht je van mij? Ik weet niet waarom jij lacht. Ja, omdat je er niks aan kan doen. Degene die jokers pakt, daar wil ik er graag 1 voor terug. Is dat oké, Patrick? Dat is goed. Ja? Ja, doe ik. Ik vind het helemaal te gek dat Acht mij die jokers heeft gegeven. Maar ik zag al dat geld liggen en ik dacht ook, stelletje egoïstische rotzak. Tegen 3000, 1000, 1000. Tijdje niks, 500. Weer 3000. Veel geld laten liggen, jongens. Stelletje egoïstisch natuurlijk. Wat heb jij gepakt dan? 1000, 3000. Ja? En niemand pakt dat. Wat heb jij gepakt? Zijn we bezig? Met zoveel ja, maar wat voor spel zijn we bezig? Het gaat ook om geld in de pot. Niemand heeft geld gehaald. Niemand. Iedereen is voor zichzelf gegaan. Helemaal. Geen jokers meer. Het is op. Alles is op. Alle mandjes zijn leeg. Maar wat heb je gepakt? Maar wat hebben jullie gepakt? Ik heb jokers gepakt. Hoeveel? 4. Voor welke aflevering? Aflevering 2. Wat heb jij gepakt? Jij. Nee, wacht even. Ik vertel je wat ik gepakt heb. Ja, maar ik heb toch niet gezegd dat ik dan zou zeggen. Oh, nou leuk ben je dan. Dan zeggen we dan. €3000. Wat ga ik nou doen? Want iedereen kan hebben gelogen. Dus ik kan wel op iedereen vertrouwen. Maar iedereen gaat egoïstisch denken. En die gaat dus voor jokers en vrijstellingen. En die willen natuurlijk niet dat ik dat ook heb. Ik heb tegen die meiden gezegd, stuk voor stuk. Eerst die 3000, dan de 1000. Dus we hebben dat straks, als ze het opvolgen, 5000 Nee. We hebben nu nog 3, dus we kunnen nog €6000. Nee, die moeten we 2 nog. Soenos en Karin. Luister, wat ik tegenkwam... Wacht even. Wat ik tegenkwam was 3000, 1000 en nog een keer 1000. En even later zit er 500 en dingen. Nee, Wat dus is nee, er er zit nog 3000 in. Jawel, maar per se laat. Ja, maar dan kan je toch ook pakken? Ja. Ik weet het niet. Bij de laatste €3000, in het één na laatste mandje was dat. Toen heb ik de €3000 toch niet gepakt. Want ik wou toch weten wat er in het laatste mandje zat. Hallo. Hoi. Leeg. Leeg. En daar? €3000. €3000. Ik voel geen enkele blijdschap met het feit dat ik €3000 heb binnengesleept. Dat doet me eerlijk gezegd helemaal niks. Als ik vanavond op het vliegtuig naar huis moet. Hoi. Hoe is het? Met mij gaat prima. Met jullie? Goed. Want we zijn allebei nog Misschien wel. moeten we even in volgorde vertellen wie wat heeft gepakt. Nee, doen jullie maar eerst, want ik kom als laatste. Er kwam op een gegeven moment een gevoel dat er verschillende kampen leken te zijn. Waarbij mensen die wel als eerste mochten een ander kampje waren dan mensen die niet als eerste mochten. Met name Soendos, die kwam ook heel erg terug met dat gevoel. Anne? Ik zeg het later als iedereen is.
Ik heb Vrijstelling voor? Ja, je hoeft het ook niet te zeggen, jongens. Ik bedoel, we zitten nu een soort van... ja, je mag er zelf in kiezen. Goeie plek voor de Spaanse Inquisitie. Ja, nee, maar je mag er zelf in kiezen. Nou ja, dat is het spel. Ja, ik vind het jammer. Kijk, op een gegeven moment wordt het toch wel ieder voor zich. Maar we zijn er toch ook om die pot een beetje te spekken. En er is nog tijd genoeg om ieder voor zich te gaan. Het was een enerverend rondje. En er was 10.000 euro te verdienen voor deze wandeling. 10.000. Hoeveel is het geworden? Ik hoop 7. Ik hoop 7. Yes! Goed. Jullie hebben je wel opgeofferd, hè? Ja. Nog iemand? Is er nog iemand? Soendos, heb jij geld? Ah, niks. Dat meen je niet? Ja. Dat meen je niet? Ja. En ik vertrouwde niemand van jullie, eigenlijk. Dus ik wou alle mandjes zien, daarom heb ik niks gepakt. Of je bent de mol. Penningmeester, 6.000 euro. 6.100 euro, jongens. Yeah. Maak je klaar voor de test en de executie. Zometeen gaat de eerste van jullie naar huis. Tijd voor de test. Elke kandidaat beantwoordt 20 vragen over de mol. En degene die de meeste fouten maakt, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. We gaan nu de eerste test doen en ik vind dat vreselijk. Want het is een rotzooitje in mijn hoofd. Ik ben wel zenuwachtig voor de eerste test. Ik heb natuurlijk het voordeel dat ik een paar jokers heb. Waar ik er wel een aantal van in ga zetten. Ja, maar het is zo koffiedik kijken op dit moment. Ga ik het verdelen? Ja, ik ga het verdelen over 4 mensen, denk ik. Moet ik het over 3 mensen verdelen? Moet ik het over 4 mensen verdelen? Ik weet het niet. Ik ga spreiden en een paar jokers inzetten. En dan fingers crossed. Mijn gevoel op dit moment is, ik ben zenuwachtig. Ik kijk heel erg er tegenop, eigenlijk. En ik was op een gegeven moment best wel zeker van mijn zaak, over bepaalde mensen. En het wordt nu een beetje minder. Ik ga 3 mensen inzetten op dit moment. En tussen die 3 hoop ik dat de mol zit. En ik ga zorgen dat ik wat jokers die ik van Jan heb gekregen ga gebruiken. Je hoort hoe vaak dat mensen denken, oh, iedereen kan de mol zijn. Nou, ik heb gewoon het gevoel dat er helemaal geen mol is. Omdat iedereen zo oprecht is en fanatiek. En ja, van iedereen denk ik, nou, jij kan het gewoon niet zijn. En eigenlijk heb ik iedereen afgestreept en bleef Pepijn toen over. Mijn strategie op de vragen, was de mol daar of daar en er was maar 1 iemand daar en 9 mensen niet, dan kies ik voor de 9 mensen. Want de kans is groter dat daar de mol bij zat. Dus ik ga dat veilig kiezen. Ik ga deze test invullen met het idee dat Pepijn het kan zijn. Of toch opeens Patrick. Anna, Karin, Pepijn en Soendos. Mensen zijn snel geneigd om te denken, oh, die acteurs, die kunnen goed liegen. Maar iedereen kan echt heel goed liegen. Ja, wie is de mol? Ik weet het niet. Wie van jullie gaat er aan het eind van deze eerste aflevering naar huis? Pepijn in elk geval niet. Die heeft een vrijstelling. Maar wie wel? Art. Karin. Horace.
Mirjana. Anna. Fijn. En dan ook meteen maar Hanna. En dan nu. Patrick. Jezus. Jan. Ik durf niet eens te kijken. Gefeliciteerd. Dan ga ik naar huis. Nee, ik ga naar huis. Pepijn. Je hebt een vrijstelling. Met een vraagteken. En dat vraagteken staat voor een vraag die ik jou zojuist gesteld heb. We kunnen zometeen iemand naar huis sturen. Een rood scherm geven. En dan ben jij een concurrent kwijt. Jij gaat sowieso door naar de volgende aflevering. Er is ook een andere mogelijkheid. En dat is dat jij in jouw vrijstelling de hele groep meeneemt naar de volgende aflevering. Ben je daartoe bereid? Uit de kleur van het scherm dat nu volgt zal blijken wat het antwoord was van Pepijn. Ging hij erop in, komt er een groen scherm. Ging je er niet op in, rood scherm. Natuurlijk. Eén van jullie heeft alle reden om Pepijn buitengewoon dankbaar te zijn. Wie? Ja, wie? Eén van jullie. Ik probeer altijd tomeloos positief te zijn. Dat zijn toch geen teksten? De vierde foto, daar ben ik zo van geschrokken. Ben jij de nog een keer? €2500 krijgen jullie nu al. Dat is het weer. Oh, bijna. Dat hebben ze in de film ook altijd. Volgens mij is er audiostuk. Het is een molstreep. Dit is mijn moment om te mollen. Ik geloof dat ik de mol heb ontmaskerd. Lees de nieuwste dagboeken en hints op wieisdemol.avro.nl. En luister morgen naar de Roadshow op Radio 2.